De omgeving van Bergendal kent heel veel mooie natuur, zoals de Millingenwaard. Zo'n 800 hectare aan natuur, een rivierenlandschap met oude rivierarmen, moerassen, ooibossen, weilanden en poelen, omlijst door oude stuwwallen daterend uit een eerdere ijstijd. Het gebied wordt gedomineerd door de Waal en deze speelt ook een belangrijke rol in de ontwikkeling van het gebied. De rivier laat veel zand op de oever achter, dat vervolgens door de wind verder het land op wordt geblazen. Het resulteerde in een stuifduin van bijna 10 meter hoog, de hoogste rivierduin van Nederland. Bij het strand zijn de wortels van de zwarte populieren ontbloot door het water. Het lijkt een mangrovenbos. Er zijn geen bordjes verboden toegang. Je kunt struinen waar je wilt. Je loopt er tussen kuddes van Galloway-runderen en koningspaarden. Met wat geluk zie je sporen van bevers en hun burchten. Er zijn reeën in overvloed. Leeuweriken zingen hier hun hoogste lied. Er zijn bosvleermuizen en talloze vogelsoorten voelen zich hier thuis. Er groeien bijzondere planten omdat zaden met de rivier uit Duitsland, Frankrijk en Zwitserland kwamen meedrijven. Bij baggerwerkzaamheden in de Waal zijn in 1995 tientallen eikenstammen opgegraven die zeker 8500 jaar oud zijn. Het zijn de oudste bomen van Nederland, een overblijfsel van een voormalig hardhout ooibos. Omdat ze onder de rivierklei lagen, zijn ze geconserveerd. De boomstammen zijn rechtop gezet en vormen nu een markant beeld in het landschap. Zo heeft de Millingenwaard haar eigen Stonehenge. Woodhenge is een magische plaats waar, naar men zegt, heksen hun duistere rituelen uitvoeren en waar soms spoken rondvliegen. Maar je moet niet alles geloven.